Fred Rutte trouwens ontslagen bij Al-Shabaab, hè? Ja, maar dat weet je, kijk, dat is ordinair geld ophalen. En als je niet wint, krijg je een schop. En dan hoop ik voor Fred dat hij al zijn poen meekrijgt. Want meestal moet je als trainer daar je paspoort inleveren. Ja. En dan, als je om je geld vraagt, dan krijg je je paspoort niet terug. Dat vind je grappig. Ja, ja, dat weet je als je dat risico neemt. Ja. Maar Fred zal ongetwijfeld voor de eerst van zijn die leven bruin zijn. Die Erik Gerrits, die kreeg hem ook niet terug. Die heeft gewoon 3 uur in een kofferbak van een auto gezeten om de grens over te komen. Nee, echt waar? Ja, tuurlijk. En ja. Dick Advocaat, die is stiekem de nacht vertrokken en die heeft de auto's bij het vliegveld gedumpt en die is weggevlogen. Die, en... had maar een heel klein koffertje bij. Ja. Een klein paspoortje ook, hè? Die had hij gewoon in zijn achterzak zo. Die had handbagage, hè? Dat scheelde natuurlijk. Ja, heel klein stoeltje in het vliegtuigzak. Zet een flauw.